Check, show en ontdek. Boeten is al lied. Haar lied. Hallo Do Reinoud. Hast u het al die twastiks fruit en groente hoorn? Aha, goed zo jongen. En hast u die wel afvregen met al dat verse eten bijkomt? Nee hè? Want op het loon, daar groeit nog geen sla. In de biem hing je nog geen appels, litstenen, banaan of ananas. Nee, al dat eten komt oeral waai. En ze samelen je het in Sint-Anna-parochie. Waarom is het nou belangrijk dat we het hele hier toch, van sinaasappels tot appels tot een ananas, dat we dat hele hier toch keerpje kennen? Waarom wachten we dit gewoon tot het meitiert wordt en het boeten, dat we het kunnen plukken? Ja, mensen hebben er trek in en ook in de winter. Ja, En als wij zeggen nee, je mag het niet, dan zeggen ze nee, dan zoek ik wel iemand die het wel kan verkopen aan me in de winter. dus de meesten thuis die willen dat zo graag dat je hem er wel onvoldwang mat eigenlijk als leverancier. Maar is dat niet hartstikke duur? Want het komt overal waar hierheen. Ja, ja. Hoe kan dat dat uitkent? Kijk, wij halen niet voor 4 doosjes pompoenen gaan we niet naar Afrika toe. Of dat doen we niet op de post. Wij halen een hele container binnen. Allemaal dezelfde. Want wij hebben heel veel verschillende klanten. Ja? Het ligt in supermarkten, het ligt in restaurants, het ligt in bedrijfskantines. En al die mensen bij elkaar die hebben heel veel nodig. Dus we kunnen een container chockvol met één product stoppen. Of bijvoorbeeld een teler, of in een dorp zijn verschillende telers die bepaalde producten telen. Ja. Dat we dus complete containers vol hierheen halen. En dat wordt hier weer in deeltjes verkocht. Dat het toch allemaal heel vers bij mensen komt, omdat het allemaal heel snel gaat. Maar dat lijkt me een gigantische organisatie. Dat is een enorme organisatie, ja. Dan word ik niet afvreeg, hè? Want we zoeken nou fruit uit Colombia en uit Spanje en overal wij. Hoeveel van het groente en fruit wat wij eten komt nog gewoon uit Nederland? Als je kijkt wat een mens totaal eet aan fruit, gewoon het hele jaar door, dan komt er wel het grootste deel uit Nederland. Omdat het gewoon veel voordeliger is en mensen dat graag hebben. Ja. Want er liggen natuurlijk heel veel bijzondere dingen hier. Zoals blauwe bessen in een bakje uit Chili. Maar bijvoorbeeld in de zomer kan je gewoon blauwe bessen uit Nederland eten. En dan worden ze veel meer gegeten omdat ze veel goedkoper zijn. Dus in de winter eten we eens meer boetenloos groente en fruit als in de zomer. Ja, in de winter zeker, ja. Want in Nederland groeit niet zoveel, of kun je niet zoveel eten in de winter. Dat zijn bewaarproducten. Boerenkool, spruiten, aardappels Ja. en wat appels en peren uit de opslag. En dat is het wel zo'n beetje. Dat is het wel, ja, zo. ja. Dus, deze appel komt niet samen van die beer. Nee, deze appel had al een hele reis over de vooruit maken. En dan is het toch wel bijzonder dat hij hier eindigt.